Welkom bij In Gesprek Met op Gooi TV. Vandaag de gast, burgemeester Han ter Heegde. Welkom. En mag ik u eerst vragen hoe het met u gaat eigenlijk? Want u heeft de eerste vaccinatie gehad. Ja, en dat was donderdag. En ik moet zeggen dat het was op die, waar dan geprikt is, zeg maar, op die schouderkop. Daar was het wat gevoelig, anderhalve dag, dat moet ik wel zeggen. Ja. Maar voor de rest geen bijverschijnselen gehad, geen andere gevoelens. Ik begreep dat is af en toe wel mogelijk, ja. Kort. Maar dat is wel mogelijk, maar dat had ik dus niet. En ik hoop dat vele mensen ook mijn voorbeeld zullen volgen. Ja. Want dit is toch wel de manier om uit de pandemie te komen. Zoveel mogelijk mensen toch het vaccin toedienen. Ja. En dan zegt men dat de risico's bij zo'n inenting veel beperkter is dan het risico dat je corona krijgt. Ja. Dus ja, ik zou toch denken van nou, prikken maar. Ja. Maar dat is aan iedereen zelf om dat te beslissen. Daar gaan we niet moeilijk over doen. Maar ik voel me er goed bij. Dan moet ik wel zeggen dat je een beetje het gevoel had van nou, de vrijheid weer. Van, altijd moest je oppassen, ja. Een beetje. Van, en nu is wat meer de vrijheid. En ik hou me gewoon aan de mondkapjes en de handen wassen en dat soort dingen. Dat zit er ook in het systeem. Maar het is wel zo van nou, de kans dat je nu nog wat ernstig COVID krijgt is toch substantieel minder. Ja. En dat geeft wat een relaxter gevoel. Ja, ja, dat is fijn. En u heeft AstraZeneca gehad, geloof AstraZeneca, ik. AstraZeneca, ja. Het discutabele vaccin. Maar ook daarvoor geldt dat het risico van het vaccin veel kleiner is dan het risico van corona. Ja. Nou, goed. We gaan beginnen met een aantal onderwerpen die spelen in de gemeente deze week. Straks gaan we het nog hebben over de Zonnegeluidswal en Oud-Valkenveen. Maar ik wil graag beginnen met de skatebaan in Muiden. Ja, ja. Want ik geloof dat daar goed nieuws over is. Ja, ja. Ik hoorde al van de jongeren die daar ongeveer anderhalf jaar mee bezig zijn. Ja. Dat ze een crowdfundingactie hadden opgestart. En dat ze 40.000 euro hadden bij elkaar geraapt daarvoor. Ja, met subsidies. Hè? De crowdfunding zelf was volgens mij bijna 4.000. 4.000 aangevuld. En dan met subsidies erbij. Maar goed, ze hadden dat budget hebben ze helemaal zelf binnengehaald. Ja. Subsidie aangevraagd, mensen benaderd. Nou, dus ik vind dat heel knap. En wij vonden het initiatief al heel erg goed. Want het is waar dat in Muiden was nog nooit zo'n ramp, heet dat geloof ik, een ramp. En dus die wilden dat dan heel gaarne hebben. Nou, terecht. Er was ook een plek voor, omdat bij de KNSM, hè, dus bij de krijgsman, wordt een stuk gebouwd. En daar was net een open stuk waar al een idee was, daar moet iets voor jongeren komen. Nou, op die plek bij de Westbatterij is dat, daar kan het heel mooi. En dus allemaal goed, alleen ja, dan moet je het geld wel bij elkaar hebben. En nu hebben we vorige week als college ook een behoorlijke dotering gedaan. En nou is het eigenlijk financieel rond. Ja. Nou, de plek kan dus, zullen we met de omwonenden de inrichting nog heel goed bespreken. Maar het is behoorlijk ver van de bewoonde wereld af. En dus dat kan allemaal, maar de inrichting willen we ook met de omwonenden bespreken allemaal. En ik vind het met name een pluim voor de jongeren die dit initiatief hebben genomen en door hebben gezet. Mm-hmm. Door hebben gezet. Ja. Nou, dan zie je dat ze hebben volgens mij ook ingesproken in de raad. Dat de raad was enthousiast, de gemeenteraad. En dan komt het gewoon. Dan lukt het. Knap van die jongens, want ze zijn nog hartstikke jong. Ook. Ja, dat is rond de 15, 16 zo. Ja. En als het gerealiseerd wordt, dan kunnen ze nog even een paar jaar goed gebruik van maken. Precies, ja. Want het gaat al heel snel gebeuren, geloof ik, is het voornemen. Dat dacht ik wel. Moet even aanbesteed worden en dat soort dingen. Grond, het is een beetje drassig daar, dus dat moet ook een beetje stevig worden gemaakt. Dus het zal nog wel even wat voeten in aarde. Maar ik hoop toch dat het, laat zeggen, voor het volgende jaar, dat het gereed is. Een beetje het seizoen, gaan we maar vanuit dat het in maart begint. Je kunt trouwens het hele jaar door doen, maar echt dat het wat mooier weer is. Hoop ik dat het dan in maart te licht en ook helemaal klaar is. Oké, wat goed. Ja. Dan ga ik het hebben over de Zonnegeluidswal bij het Naarden Woonbos. Ja. Ik geloof dat u samen met de provincie en volgens mij Rijksdienst. Rijkswaterstaat. Rijkswaterstaat. Klopt. Bent u bezig geweest om dat te realiseren? Ja. Omdat er vanuit de bewoners ook is geuit dat zij heel erg veel geluidshinder hebben van de A1. Ja. Waarom is daartoe besloten eigenlijk om dat zo door te zetten? Want... Nou, het is een mooie combinatie, hè? Dat als je daar zeg maar zo'n geluidsval maakt en het ligt goed op de zon, dus voor die voor die panelen zou dat ook een hele mooie setting zijn. Als je dat kunt combineren, is natuurlijk een hele goede, unieke combinatie. En dat lijkt te gaan lukken. Mm-hmm. Dat gaan we dan ook zelf doen als gemeente. En dat betekent dat we snel kunnen acteren.
En ik denk dat de bewoners hier heel erg blij mee zullen zijn. En het heeft ook nog een stuk opbrengend vermogen. Het kost ook wel wat meer voor de aanleg. Maar na 10 jaar, dan gaan de revenuen komen. Dus dan moet je een beetje lange termijn zien. En dus dat is een goede business case zit erop. En we gaan het doen. Kijk, wij willen naar duurzaamheid. We willen naar transitie, dat we van het gas afgaan en dat er andere duurzame bronnen mogelijk zijn, energiebronnen. En wij moeten wel meters maken. We moeten wel alles wat maar mogelijk is, moeten benutten om aan die hoge doelstellingen te gaan voldoen. En als je op deze manier een werk wat je toch al moet doen kunt combineren, is uniek. Dus, ja. En soms is het ook een beetje het warmtenet in Muiderberg. Is natuurlijk ook fantastisch wat daar nu gaat gebeuren. Wethouder Boudewijnse heeft dat net de eerste kabel gelegd daar. Dat is natuurlijk ook een ingewikkelde business case. Maar ook met dit soort dingen moet je soms doen. Durven, want anders maak je geen meters in een transitie die wel loopt. En dan ik vind dat onze gemeente wat dat betreft goed de nek uitsteekt, zo langzamerhand. En, maar dat moet ook, anders redden we het niet. Nee. Is daarom ook de keuze genomen om het in eigen beheer te gaan doen? Om sneller die transitie op gang te brengen? Ja, een beetje wel. Daarnaast kun je dan ook wat de regievoering en zo betreft, ben je ook niet afhankelijk van anderen, wanneer andere partijen dat dan zouden willen doen. Ja. Enzovoort. Dus hebben we gezegd van om een korte klap te maken, doen we het zelf. Ja. En ik geloof dat er uiteindelijk meer dan 500 huishoudens stroom van kunnen krijgen, geloof ik, of niet? Ja, heel precies, dat weet ik niet. Maar een heleboel in ieder geval. Dus dat is een mooie opbrengst dan. Okay. En verder was er nog nieuws over Oud Valkenveen. Oud Valkenveen, het speelpark, zou graag in de meivakantie open willen. Ja. Alleen dan zonder verplichte toegangstest op corona. Ja. Heel veel mensen die hebben ook bij ons online dat geliked. En die waren helemaal enthousiast dat ze misschien weer er naartoe konden. Ja. Maar dat ligt nogal ingewikkeld, geloof ik, of dat wel of niet kan. Ja. Hoe kijkt u daar zelf naar? Nou ja, persoonlijk zou ik ze het van harte gunnen. Ik heb vanochtend ook met de directeur gesproken daarover. En het wordt mooier weer. De vakanties komen eraan, ook de meivakantie. Het bedrijf ligt al eens tijd stil. Hè? Dus dat ze nu willen starten op deze manier, dat snap ik heel goed. Wij zitten evenwel ook aan de rijksregels vast, die het niet mogelijk maken dat dit soort doorstroomlocaties al opengesteld worden. Dus van het Rijk mag het niet. Maar je zou een ontheffing kunnen geven. Maar stel dat ik hier ontheffing van geef, dan komt ook de Efteling en de Julianatoren en zo. Dan komt heel Nederland over ons heen. Dus dat is lastig. Dus nu hebben we afgesproken dat het misschien als een pilot zou kunnen gelden in de meivakantie. Dus ze gaan het nu aanvragen als een pilot om in mei aan de gang te gaan al. En dan moet ik dat tegelijkertijd checken. Vraag hoe dat de regering er tegenover staat, als een soort pilot. Dan zou dit een pilot worden. Dus men vraagt het aan als pilot. Ik vraag het gelijk dan aan de regering wat die ervan vindt. Wij gaan zelf toetsen bij de GGD wat die ervan vinden. En dan moeten we even kijken wat er uitkomt. Ik moet één ding waarschuwen. De regering is tot op heden heel erg terughoudend. Dat weten we ook met die terrassen. Ja. We hebben hier in Gooi en Vecht steeds gezegd van sneller die terrassen open. Nou, dat is heel. Het is nog steeds niet in feite. Het zal heel moeilijk worden, maar niet geschoten is altijd mis. Oud Valkenveen, vind ik, heeft een goede naam. Is ruim opgezet. Daar is veel ruimte. Als je daar een beperkt aantal mensen toelaat, hebben ze dus heel veel ruimte per persoon. Ja. En vorig jaar hebben ze aangetoond dat ze heel gedecideerd dat kunnen doen ook. Bij Oud Valkenveen hebben ze keurig uitgevoerd allemaal. Dus in die zin kan je erachter staan. Maar ik ben ook wel gebonden aan die regelgeving landelijk. Maar we vragen het aan ook en dan moeten we even kijken hoe we daar uitkomen. Ja. Maar ik moet heel voorzichtig zijn hier. Ja, en die aanvraag, is dat dan, als het een pilot zou worden, zou dat dan met toegangstesten zijn of zonder? Nou, het park heeft gezegd, dan doen we dat zonder toegangstest. Want dan wordt het te ingewikkeld allemaal. Ja. En dan, want die sneltesten die er vorige week waren voor de grote kerk en voor het vestingmuseum, die waren tijdelijk. Dus die zijn op dit moment niet. Dus je zou naar gewone testlocatie moeten gaan. Ja. Die zijn ook wel in de buurt, maar dat kost natuurlijk ook wat. Want dan moet je zelf testen aanvragen en dergelijke. Het zijn particuliere dingen dan. Ja. En dan wordt een kaartje wel heel erg duur. Dus, maar ze hebben gezegd, Oud Valkenveen, we doen het zonder testen. Ja. Het was misschien inderdaad wat anders geweest wanneer ze wel met de testen hadden gedaan. Maar dat is hun wens. Oké,
Maar dan moeten we kijken wat eruit komt. Ja, dat wordt dan wel een van de eerste pilots, denk ik, waar dat gaat gebeuren als het doorgaat. Als het doorgaat, zeker. Ja. Ja. Hoewel vorige week in die pilotreeks zat ook Hellendoorn, zag ik. Hellendoorn, het pretpark in Hellendoorn. Ja, zonder testen. En dat was met testen. Oh, met testen. Ja. Okay. Volgens mij was vorige week al die pilots waren met testen. Ja. Nee, dus dat bedoel ik. Dat maakt het extra gecompliceerd nu voor Valkenveen. Ja. Maar niet geschoten altijd mis, we gaan het proberen. Oké. Volgende week is het natuurlijk Koningsdag. Ja. Ik heb zelf al een rondje gemaakt in de gemeente, maar er is eigenlijk niet heel veel wat er kan en mag plaatsvinden. Maar ik geloof dat u wel een volle agenda heeft op die dag. De dag ervoor. Ja. Want dan gaan we koninklijke onderscheidingen rondbrengen naar mensen. En wat we normaal doen, de dag van tevoren, doen we dan een grote bijeenkomst in de grote kerk in Naarden. Met alle gedecoreerden bij elkaar, die dan verrast worden. Dat is, kan dit jaar dus nog weer niet. En nu ga ik de mensen dan maar verrassen. En dat gaat de dag daarvoor gaat dat gebeuren, op de maandag. Ja. Dus, en daar maken we iets moois van. Dus dat, hoewel die enorme sfeer in de kerk dan er niet is, proberen we nu op individuele basis er iets moois van te maken, dat dat onvergetelijk wordt. Ja. Nou, dat proberen we maandag te doen. Kunt u wel een tipje van de sluier oplichten wat er gaat gebeuren? Nou, het zal dus individueel gebeuren. Ja. En er zal enige decorum aan te pas komen. Oké. Okay. En er zullen foto's van komen en er wordt ook nog een filmpje opgenomen. Dus dat zal men dan ook in de kranten wel lezen. Oké, wat goed. En hoeveel lintjes gaat u uitreiken? Dat wil ik ook nog even voor mezelf houden. Oh, oké. Wat spannend allemaal. Mysterieus. Nou, dat zijn wij verplicht om dat heel geheim te houden allemaal. Oh, ook de aantallen? Ja, dat vind ik dan ook wel. Dan, Ja, dat er geen speculatie komt exact, van wie wel, exact, wie niet. Exact, Oké, begrijpelijk. Ja. Nou, heel veel succes en heel Dank veel plezier wel. Dan vooral. En hiermee sluit ik het gesprek af met u. Over 2 weken zijn wij er weer met In Gesprek Met. En tot die tijd een hele fijne dag.